Yo, ik ben Dennis, ik ben Denske en welkom bij een nieuwe episode van H1Z1. Vandaag is het 6 of zo, episode 6 of 7, ik heb geen flauw idee. In ieder geval, vandaag vliegen we weer mooi rond in de prachtige wereld van H1Z1. En waar zullen wij eens gaan landen? Hier onder ons is Pleasant Valley en dat is echt... Daar ga je altijd dood, ik ga het toch even proberen, want ik heb er gewoon zin in. Ik heb de laatste tijd redelijk veel van deze game gespeeld, dus we zijn best wel goed in geworden. Dus ik heb er vertrouwen in dat wij nou gewoon heel veel mensen gaan ownen. Dus we gaan hier ergens mooi landen. Ik ga proberen precies op dat balkonnetje daar. En als dat lukt, dan krijgen jullie allemaal een like. Oké, laat maar. Ja, dit is zo glitchy. Nou is er nog geen ammo gedropt. Maar in ieder geval, de afgelopen paar dagen is er een update uitgekomen voor deze game. En die zorgt ervoor dat je nou AK's hebt en wat andere extra dingetjes. Dus ik ben heel erg benieuwd naar. En ik hoop dat ik er zo meteen eentje kan vinden. Hier ligt al ammo van... pistol, ik heb ook nog die smoke. En die pistol, goed zo. Ik heb dus al redelijk wat gespeeld, dus ik heb al die dingen al getest, weet je al die wapens. En er is nou ook een nieuwe body armor en al die crap. Dus het is niet nieuw voor mij, maar misschien voor jullie als je het niet eerder hebt gezien. En ik ga even kijken of hier weer ammo ligt, want... ah, helaas. Ik denk misschien spawnt dat later. We hebben niet zo heel veel. We gaan even kijken wat we kunnen doen. We moeten dus overleven, mocht je deze game niet kennen. De deur staat open, daar ben ik ook niet heel erg blij mee. Hebben wij nou serieus... oh, laat maar. Ik wou zeggen... hebben wij nou serieus een huis waar helemaal niks binnen ligt? Er is iemand binnen. Ik hoor iemand. Die deur was net dicht. Zal die boven zijn, denk je? Hij zit boven. Hier zit iemand boven. Hij zit... hier. Die! Er is er nog één. Er is nog een bitch. Wacht, ik ga hier staan. Er was volgens mij nog iemand binnen. Ik ga even mezelf healen. Volgens mij waren er twee. Dus ik ga even kijken. Volgens mij één mannetje en een vrouwtje. Ik weet niet wat ze van plan waren. Volgens mij waren ze op huizenjacht. We hebben in ieder geval een AR. Die moet ik wel even erbij pakken. Gaan we die reloaden. Ik ben even aan het healen. Ja, maar goed gedaan met dat pistooltje, hoor. Nou, dus ik moet oppassen dat ik nou niet door de muur in kom met mijn AR. Healen die handel. Severe bleeding. Dat is niet goed. Ik wil zo meteen die AK zien te vinden. Want dat ding is serieus echt. Dat ding is OP. Dat ding is echt OP. En zal er echt nog steeds iemand binnen zijn, denk je? Ik ga eerst even hier gewoon staan. Fuck it. Zal hij trouwens voor mij wel hebben liggen? In zijn loot bag. Yeah! First aid kit. Weet je wat ik doe? Ik kan hem beter bewaren, maar ik pak hem gewoon. Ik heb geen zin om dat allemaal te bewaren en achteraf spijt te hebben. Dus zo. Pak even een beetje van die pistol ammo. Body armor. Dat heb ik allemaal al. Goed zo. Zullen wij verder kijken? Zal er hier iemand binnen zijn? Ik denk het wel. Of niet. Ligt hier nog iets? Nope. Je moet altijd achter die deuren kijken, want heel vaak ligt daar een first aid kit. Maar ik dacht zuiver dat er twee mensen binnen waren. Ik zou er bijna voor willen wedden. Nou, blijkbaar is dat niet zo. We hebben in ieder geval één kill al in het begin van de match. Dat is helemaal prachtig. Heb je nog eens een first aid kit? Nope. Dan gaan we zo meteen even naar beneden. Die persoon was echt snel, man. Die rent er gewoon echt een huis in zonder rond te kijken. Rent gelijk naar boven. Was misschien wel de beste tactiek, maar... ik stop met een AR in het schuurtje. Oh, oh! Als hij hier naartoe gelopen was, had hij een AK. Dat is lullig. Pistooltje doen we weg. Ik zorg voor het dan altijd dat ik granaten op zak heb. Want die dingen zijn echt serieus lifesavers. Als je dit spel... we hebben body armor, die heb ik nodig. Als je dit spel hebt, dan raad ik je echt aan een molotov te pakken en granaten en zo. Die dingen zijn belangrijk. En die help je echt. En zo, onze AK laden. Onze krakaka. Hey, 10 military backpack. We staan er al goed voor. Dit is serieus een goede opening, dit. We hebben goede body armor. Deze is nieuw, kijk maar. Hoppakee. We hebben nou dat ding. We moeten nog een helm. Een goede helm. Ja. En trouwens, ik zal die AK's even laten zien in first person. Kijk eens aan. De first person glory van de AK-47. Ligt hier nog iets achter de bank? Nope. Daar ligt best wel vaak iets. Dus kun je altijd wel even checken. Wel. Deur dicht. Hoppakee. Woe, dat ging goed. Hey, AK ammo. Kijk eens aan. Ik snap dat nooit, joh. Ik denk altijd dat al die huizen al geroofd zijn voordat ik er ben. Maar dat blijkt dus niet zo te zijn. Oh, een plek waar trouwens altijd, of bijna als helmpjes liggen, is hier. Ik had gelijk. Doe mij een helm. En dan pakken we deze. Is wel zonde. Wat een zo'n mooie hoed, hè. Damn it. First aid kits. Helaas. Hoi! Kijk eens aan. We hebben ook nog een shotgun. Ik weet nooit of ik een shotgun mee moet nemen. Gewoon simpelweg omdat ik dus eigenlijk een granaat op zak wil hebben. Maar ja, weet je wat. Een shotgun... Het is leuk om het erbij te hebben. Het lijkt erop dat we onze reis moeten gaan vervolgen richting het
oosten. Ik moest even twijfelen. Richting het oosten. We zitten momenteel, zitten wij hier zo ergens. In een van deze huizen moeten hier naartoe. We zijn er dus niet heel ver vanaf. Dus we hebben meer dan genoeg tijd. Maar het probleem is, dat is die kant op. Dus we moeten wel oppassen voor andere mensen die van die huizen afkomen. Wat ik ook nog heel eventjes doe, is deze even mooi opzij leggen. Overzichtelijk, mocht ik ooit in nood zitten, kan ik ze snel pakken. Hetzelfde geval met die granaten en zo. Die wil ik altijd bij elkaar hebben liggen. Want die dingen vind ik echt extreem fijn. Doe maar één granaatje daar. Mooi tofje. Zo. Dit is de smoke. Die dingen gebruik ik meestal niet. Oké, let's go. We gaan er door. Oh shit. Twee mensen achter mij. Twee mensen achter mij. Rennen, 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 rennen. Er rennen twee mensen achter me aan. Ik moet achter een boom gaan staan. Die boom wordt het. Ze hebben mij sowieso gezien. Ze hebben mij sowieso gezien. Ik kan doorrennen of ik kan hier achter een boom gaan zitten. Wat zou het slimste zijn in mijn geval? Ik denk doorrennen, want het is hier één groot open vlakte. Dus ik ga het anders proberen, jongens. Ik ga het anders aanpakken. Ik ga hem gewoon met de krakaka aanpakken. Ik ben dood! Waar kom jij vandaan? Waar kwam jij vandaan? Je maat! Damn it! Wat een zo'n goede spul, hè? Ze waren niet met z'n tweeën of zo. Waar is die andere? Er waren twee in het team, maar dit is iemand anders. Oh, daar zijn ze al. Daar zijn ze al. Kijk eens aan. Ik stond er precies tussenin. Jezus Christus. Twee teaming bitches. Yep. Laten we hopen dat we nou wat meer geluk hebben als die ronde hiervoor. Want daar kon ik echt letterlijk niks aan doen. Ik werd gewoon ingesloten door drie mensen, man. Fuck it. En twee waren aan het teamen. En ik probeer nou op dit dak te landen trouwens. Kijken of het lukt. Hopelijk lukt het. En het gaat... Nee, wat? What the fuck? What the fuck? Oh my god. Oké, maar niet uit. We hebben het gehaald. Hopelijk ligt hier iets boven. Zal wel weer niet. Jezus, what the fuck gebeurde daar net? Holy shit. Oké, zeg alsjeblieft dat dit geen leeg huis is. Dit is een leeg huis. Is dit een leeg huis? Gebouw? Appartement? Er zijn sommige appartementen die zijn leeg, maar dan... In principe niets in ligt. Er staan maar meubels in, maar geen wapens. En ik denk dat ik nou net eentje heb gevonden waarbij dat het geval is. Nu even één keer kijken. Hé, hey, ik zie wel een rugzak. Hé! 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 Een helm. Een frothelm. Oh, wacht, wacht. Maar die helm is geen frothelm. Doe mij die maar. Dan mag je die andere houden. Hoppakee. Hoedje weg. We hebben tenminste al iets. Hoor ik nou iemand? Volgens mij komt er wel een keer binnen. Ik weet niet zeker. Er ligt tenminste wel iets in het huis. Het is niet compleet nutteloos. Ook al is het wel heel dichtbij, zeg maar. Een pistool. Een pistool. Zo. Reload die handel. Niet mijn favoriete pistool, maar ja. We hebben geen keuze, jongens. We moeten pakken wat we toegereikt krijgen. Hier binnen. Geef me alsjeblieft iets goeds. Oh. Ik zie daar tenminste al body armor. Dat is al iets. Wat is dit? Oeh, dit is goede body armor. Dat zie ik graag. Mooi, mooi. Heeft er iemand ergens een AK op zijn nachtkastje leren? Dat zou wel heel erg fijn zijn. Ik denk... Oh, laat maar! Ik wil zeggen, denk ik... Oh, daar liep iemand buiten. Zag je dat? Daar liep iemand buiten over straat. Wacht, wacht. Misschien kan ik hem zien als ik hier... Ik denk... Om heel... Ik... Daar liep ook daar iemand in het huis. Oh! Oh, get wrecked, mate! Oh mijn god! Die gozer staat met een shotgun tegen mij aan. De kans is zeer groot dat zometeen er iemand anders hier binnen is. Dus ik moet heel snel zijn. Houd Oh, die vent is mad. Geweldig, what the fuck, hoe kon dit, man? Die vent is echt raar. Hoe kon ik hem hebben? What? Yeah. Oké, we hebben in ieder geval wat spulletjes opgepakt van hem. Een shotgun, wat ammo. Ik heb een first aid kit, die bewaar ik. Ik zit 64. Ik denk dat ik daar wel kan healen met gas. Ik vind het zonde om daar first aid voor te gebruiken. Soms doe ik het wel, soms niet. Dat ligt me net aan. Even reloaden die handel. Ik snap echt niet hoe ik hem heb. Dit was sick. Oh. Turned on. Ik zei het u dat er iemand binnen zou komen. Dat wist ik gewoon. Oh, hier. Oh, dat was die gozer die ik waarschijnlijk zag lopen. Maar die was gewoon zo snel naar boven. Omdat je hier maar één verdieping op hoeft. Ik dacht dat ik de tweede verdieping zat. Maar blijkbaar de eerste. We gaan er even wat dingen shredden. Ik moet er even één keer bandage pakken. En dan gaan we weer verder. Zat er iemand binnen? Ik zweer het je, dan moet er eigenlijk keer iemand binnen zitten. Ik ga voor via de schuur, dat vind ik veiliger. Waarom ga ik, weet je waar, ik pak mijn shotgun. Dit is een close quarter situatie. De shotgun komt hier het beste tot zijn recht. Als er iemand überhaupt is. Ja, pistols. Fuck af met die pistol. Nope. Zal er iemand boven zijn, wat denken jullie? Nee. Grenade!
Moeten we eigenlijk al lopen? Ik weet niet of dat al... Oké, we moeten zo meteen volgens mij gaan lopen. Of net niet. Ik weet niet, ga ik zo meteen... Welke kant moeten wij precies op? Even kijken. Wij zitten in een H7. Dat is hier. We moeten noordoosten. We moeten naar het westen toe. Dat is die kant op. Daar kwam ik net vandaan. Godverdomme. The toxic gas will be released in 10 seconds. Dat is op zich nou nog niet zo'n big deal. Want dat duurt al heel lang totdat het hier überhaupt in de buurt is. Maar straks moeten we daar wel rekening mee houden natuurlijk. Zullen wij hier de grote berg op gaan klimmen? Ik zie daar boven iets roken. Dat kan één... Of een fikkende auto zijn. Of B, een of ander kampvuur wat daar gewoon ligt. En in beide situaties moeten we er wel rekening mee houden. Want als het de kampvuur is, kunnen de wapens liggen. En als de fikkende auto is, dan is het een speler. En dan loopt iemand achter mij. Ik weet niet of je het zag. Ik doe net als ik hem niet zag. En waar is je heen? Waar is onze makker naartoe? Ik ga gewoon doorlopen. Gaat hele door. Ik doe net als ik hem niet heb gezien. Misschien laat hij me dan leven. Oh. Kogels! Kogels! Waar die op mij bedoeld of niet? Ik heb geen idee. Ze kwamen wel vrij dichtbij. Dat was een krakaka. Ik zit nou aan het twijfelen om naar boven te gaan of juist niet. Ik denk dat we gewoon beter door kunnen lopen. Want ik weet dat daar ergens iemand zit. Oh, daar loopt er iemand. Zag je daar boven op de berg? Boven op de berg! Ik ga staan naar beneden, want hij ziet mij ook. Dat moet wel. Hij kan alleen niet zo snel naar beneden, want dan valt hij te pletteren. Dus ga je gang. Spring maar als je kan. Maar ik ben weg hier. Fuck you. Ik weet niet hoe jullie zit, maar dit ding vind ik creepy as fuck. Dan krijg je van die creepy muziek. Oké, hier is helemaal niks. Misschien nog iets. Nope. Snel door. Weg hier. We gaan die kant op. We moesten richting Noordoosten. We moesten naar het westen toe. Dat was de bedoeling. Dan gaan we dan nou gewoon verder. Zie het gas ons naderen. Wij moeten nou snel in... We zitten in F. Als het goed is, zijn we daar dan veilig. Even kijken, zal ik eens kijken voor de grap? Wij zitten in... F7. Wij zitten veilig, denk ik. Of net niet. Ik denk het wel. Volgens mij zitten we veilig. Anders zitten we op de grens. Dat maakt dan ook niet heel veel uit. Maar daar komt het gas aan. Ga weg, stinkgas. Dit is echt een van de meest verlepte plekken waar je kan samenkomen. Hier boven op zo'n berg. Dat vind ik verschrikkelijk. Echt een pesthekel aan. 30 players remaining. Daar liep iemand. Hopelijk heeft hij... Ik denk niet dat hij mij gezien heeft. Het leek dat hij wegliep voor mij in plaats van naar mij toe. Dus misschien hebben we hier een hele mooie easy kill. Ik denk het niet, want het gaat bij ons nooit simpel. Altijd wel iets. Het is een vieze headglitch. Ik wist het. Je zag hem echt zo van... Bam. Godverdomme. En ik schoot mis. Dat is mijn fout. Maar hij had mij volgens mij gezien. Nog een keer. Dit kan ik natuurlijk niet hebben. Weet je wat mijn probleem met deze game is? Ik verwacht altijd dat iedereen zo schil is. Bijvoorbeeld net zag je die gozer. Ik zag hem in de verte een stipje. En ik denk, hij heeft mij niet gezien. Maar die mensen hebben mij altijd gezien. Ik doe gewoon die mensen onderschatten. Dus dat gaan we nou niet meer doen. Ik probeer alleen nog even hier op te landen. Dat lukt me niet meer, denk ik. Alsjeblieft, zeg dat ik hier op het dak kan landen. Please. Lukt dat? Volgens mij lukt dat. Oké, hier liggen sowieso spullen. Dat weet ik vrijwel zeker. Fuck hell. Zag ik hoeveel levens er vanaf gingen, man. Damn. Maar in ieder geval, we gaan nou dus proberen niemand te onderschatten. Iedereen die maar een beetje beweegt, die zien we als een... Dat is een groot gevaar. En ja, ik moet eerst even spul zien te vinden. Ik ga mij gelijk healen. Zal ik dat doen met die first aid kit? Dat vind ik echt zonde. Maar ik ben fucking wie. Oh! Waar is de ammo? Geef je me nou serieus een EO zonder ammo? Stel dat je oplichters. Godverdomme. Hey, Molotov! En nog een rugzak. Ik ga mezelf even hier healen. Ik doe dat wel gewoon zo. Ik vind het zonde om die first aid kits daarvoor te gebruiken. Maar aan de andere kant wil ik de first aid kits gebruiken. Omdat dat gewoon sneller gaat. En ik heb geen zin om te wachten. Maar serieus, er was geen ammo. No! Drop de granaat! Please! Help! Mijn granaat ligt in mijn reet. No, er was geen granaat! Ah, dat was het. No, dat was een smoke. Damn it, ik hoorde hem lopen en ik fuck my life. Dat krijg je dan als je een AR krijgt zonder ammo. Fuck you. Het is inmiddels de vakantieperiode en persoonlijk heb ik zelf nog geen vakantie, maar dan weet je wat, we gaan hier naar de camping toe. Dus we hebben hier een paar sta-caravans en kijken of hier wat wapens binnen liggen. Alsjeblieft, geef me wat geluk, want het zit me niet mee de laatste drie matches of vier. Eigenlijk alles zit gewoon niet mee. Het is gewoon één grote ellende. Neem maar niet uit. Oh, dat bedoel ik, geef mij een shotgun en geen ammo. Wat is dit voor oplichterij? Vind ik zo jammer dit. Oh, hier ligt iets. Goede backpack. Nice! En een helm, niet de beste helm, maar ja, je moet iets, hè. Zo.
Ik heb ook een pistool met een klein beetje ammo. Nee. Het was zo typisch, hè, van strakken. Dat ik een granaat gooi. Maar dat was geen gewone granaat. Dat is een smoke. Fuck off. Vond ik echt flauw. Hello, my friend. Hello. Housekeeping. I don't trust the son of a bitch. We moeten goed oppassen of we die auto ergens zien staan. Want als die auto er is, dan wil dat zeggen dat die gozer ook ergens in de buurt is. Dus goed onze ogen open. Oh, hij rijdt net weg. Dat is zo typisch. Zal hij al deze huizen leeggeroofd hebben? Ik denk het wel. Ik ga toch even kijken. Gewoon wat kan. Misschien heeft hij er wel laten liggen. Al die deuren zijn dicht. Ik geloof niet dat hij al die deuren netjes dicht zou doen. Zo zag hij er niet uit, zo'n typetje. Hier ligt allemaal de ammo. Al die crappy ammo. We hebben wel een goede helm. Dat is één voordeel. Kijk eens aan. Een tactical helmet. Hier hebben we nog wat shit. Hoppakee. Die. En wastepack. Maar nog steeds niet wat we zoeken. Wij hebben het echte materiaal nodig. Wat denk je? Zal er hier iets binnen liggen? Ik denk persoonlijk van niet. Ik zie wel iets liggen. Ik weet niet wat het is. Er lag wel iets. Kijk eens aan. Doe de deur dicht. Hey ja. Ik snap niet waarom iedereen die huizen dan voorbij rijdt. Die gozer met die auto. Die pakte die auto. Die stopt een paar keer. En die gaat nergens naar binnen. Wat bezielt jou? Ik snap het niet. Maar prima. We doen die weg. Pakken de AR. Pak een beetje van die ammo. Ik flikker daar ook nog wel meer pistols weg. Want ik heb er superveel op zak. En die heb ik allemaal niet nodig. Maar dat was meer omdat ik eigenlijk dacht dat ik niks zou vinden hier. En dan valt het reuze mee. Dan moet ik toch nog wat shit vinden. Dat is dit voor ammo. .45. Een revolver. Nou, er is niet heel veel. Moeten wij eigenlijk al gaan lopen? We gaan eens even kijken. Waar moeten wij heen? Wij zitten in E3. Dat is hier. Wij zitten safe. Dat is prima. Dan wacht ik even. Dus ga ik even wat dingetjes ordenen. En dan gaan we zo meteen weer verder. Jongens, er is zojuist iemand binnen. En die is zojuist weer dood. Dat ging zo eens naar. Ik hoorde de deur. Ik wist al hoe laat het was. Wat doen we op zo'n moment, hè? Altijd netjes de deur dicht achterin. Dat is lifesaving, jongens. Altijd netjes de deur sluiten. En hij is al uit de game. Dat is lullig. Wie pakt de besjes? Alsjeblieft, zeg. Nou ja, daar. Nou, dat was echt het enige wat hij van nut had. Shotgun ammo. Ja, oké. Reloaden die handel. Het gas is zojuist verplaatst. En dit is een heel goed teken voor ons. Want wij zitten volgens mij hier zo. E3. En de meeste mensen zitten meestal in Pleasant Valley. En wat nou betekent is dat mensen Pleasant Valley uit moeten om te overleven. Dus we moeten meer richting die truckstop. Ik denk dat we er ook even heen gaan lopen. Want om hier te blijven staan zie ik het nut niet echt van in. Dus we gaan erop uit. Hopelijk word ik niet neergeschoten. Please. Laat mij leven. Oké. Het ziet er vrij safe uit. Wij gaan naar links, naar die truckstop. Want daar zullen de meeste mensen daar ook gewoon bij elkaar komen. Er wordt hier zojuist zo'n crate gedropt. En ik zit nou te twijfelen om erheen te gaan of niet. Want die dingen die kunnen soms snipers droppen. En die wil ik eigenlijk wel eentje hebben. Dus weet je wat ik ga doen? Ik ga kijken of ik erheen kan gaan. Hopelijk zit er niemand in de buurt. En hopelijk kan ik er snel heen en snel weer weg. Want wanneer die dingen gedropt worden, worden daarna ook bommen gedropt door vliegtuigen. Dus de kans is aanwezig dat ik daar dood ga. Dus ik hoop van niet. Dat is niet een kleine care package. Dat is verdomme een hele woonbunker. Oké. Dan moet ik snel zijn. Want de kans is dus dat hier zometeen vliegtuigen naartoe komen. Om dit op te blazen. Snel! Oké. Oké, dit is... what the fuck? Kriek. Ik heb die nog nooit gezien. Sniper, heel erg gunstig. Ik doe die pistool weg. Snel! Ik heb hier geen tijd voor. Wat is sniper ammo? Dat is AR ammo. Ik zoek snel. Oké, hunting rifle. Helemaal goed zo. Wij gaan hier. Wow. Dat was gunstig. Zo. Snel weg. No, dat is een vliegtuig die dingen drop. Please, don't drop. Uh-oh. Hallo, bom. Oh my god. Dat was close. Fuck my life. Dat was echt niet normaal close. Damn. Dat was echt naast mijn hoofd bijna, man. Holy fuck. Trouwens, wat me opviel, was dat er geen AK in zat. Dat viel me wel op. We zitten momenteel in E2, dat is Hero. Dus we zitten safe. Ik hoor weer zo'n vliegtuig. Please. Drop niet die bom op mijn hoofd. Daar heb ik helemaal geen zin in, nou. Oké. Die dingen komen zo dichtbij. We zijn bij de laatste 15 mensen. Ik wil in de top 12 zitten, want dan krijg je zo'n elite zak dingetje waar spullen in kunnen zitten. Dus die wil ik nog wel graag eentje hebben. Ik wil ook kijken of ik iemand kan snipen. Maar ik ben even aan het kijken dat hij daar ook niet weer die bom op mijn hoofd dropt. Want het is twee keer heel close geweest. En dat kan niet door blijven gaan. Hè. Op een gegeven moment dan is het einde verhaal en dan ben ik lul. Ik kom weer een vliegtuig. En ik zweer het je. Ga weg.
Ga weg met die bommen, alsjeblieft. Alsjeblieft, niet nu. Dit is de laatste. Oh mijn god, ik zweer het. Kabat! Die dingen komen echt gewoon heel dat recht naast mij. Hoe kan dat zijn dat ik nog steeds leef? Oké, weet je wat we doen? Ik ga even kijken. Daar heb je dus winkelcentrum. Tot nu toe zie ik nog niks. Zeg niet dat ze nou wel die bom op mijn hoofd roepen. Alsjeblieft. Dit zal het zeker zijn. De laatste. Ik weet niet wanneer... Oh, oké. Dat is op de winkel. Dat is goed. Het gas gaat weer verplaatsen. Waar gaat dat naartoe? Is de vraag. Het gas... Ik zit nog steeds veilig. Dat is gunstig. We hebben echt al lang niemand meer gezien. Dat vind ik best wel een enge gedachte. Ik vind dit op zich wel een mooie plek. Het gas gaat zometeen weer verplaatsen. En dat is hier al. En ik zit volgens mij hier ergens. Dus wij zitten goed. En qua locatie denk ik dat dit gewoon een heel mooi spot is. Maar ik zie niemand. En dat vind ik echt eng. Oh, daar loopt iemand. Daar loopt iemand. Snel. No. First person bug. Kan schieten. Die was close. Jij vriend hebt zoveel geluk, man. Jij hebt echt zoveel geluk. Weet dat er daar iemand in mijn rug is. Oh, daar loopt hij. Daar loopt hij. Daar loopt hij. Ik ga niet snipen in deze game. Die was er. Was die niet raar? Ga stilstaan. No, ik moet omhoog. Ik kan hem net niet zien hier. Ik kan er één komen en dan moet ik laden. Waar is hij? Hij is achter die boom. Ik kan hem niet zien. Damn it. Waar is hij? Is hij nou doodgebloed? Oh, daar loopt er een. Stilstaan. Woo! Clean kill. Clean shot. 9 mensen over. Linux killed by Dennis Koen. ik ga weer terug achter deze boom. Die boom die beviel me wel. Mooi plekje. Zoals je kan zien, ik ben niet goed met snipen. Sorry. Sorry dat jullie allemaal pro's zijn en ik niet. Het spijt me zeer. Maar ik heb hem dood, dat is het belangrijkste. En fuck it. Ik heb een beetje slecht nieuws. We moeten ook gaan verhuizen. En dat is helemaal daar. Wij zitten volgens mij nou hier of zo. Dus we moeten best wel een eindje lopen. Ik ga het doen. Hopelijk word ik niet meer opgeschoten. Ik ben bang van wel eigenlijk. Ik heb niet idee, echt het idee dat hij achter ons zit. Maar we moeten gewoon doorlopen. En we zien het wel. Als we blijven zitten gaan we toch dood. Dus ja. Het is het een of het ander. Oh, daar rijdt die auto in de vette. Als je even moet filmen opletten trouwens. Ik loop keilomp rond. Achter elke boom kan iemand zitten. Ik weet niet of wij inmiddels veilig zitten. We zitten in day 2. Dus ja. Ik denk net niet, om eerlijk te zijn. We moeten nog een beetje naar het noordoosten. Ik denk dat we even doen. We gaan richting die kant lopen. Daar hebben we ook schaduw. En ik sta liever in de schaduw. Omdat je daar moeilijker gezien kan worden. En niemand snipe. En ik weet niet of mij. Oh shit. Oh shit. Er wordt overal om mij heen geschoten. Iemand anders heeft ook een sniper uit zijn krat gepakt. Please. Don't kill me. Ik ben een sniper, broeder. Oké. Achter deze heuvel. Ik heb het idee dat zij aan die kant zit. Oh shit. No, het gas komt eraan. Ga weg, gas. Nog 6 mensen over. Wij kunnen dit. Ik weet zeker dat wij sowieso een keer eerste gaan worden. Misschien niet vandaag. Maar ik kreeg comments van waarom doe je niet een road to first place a battle royale. En dat is het in principe ook. Het is gewoon, als je battle royale speelt dan wil je gewoon eerste worden. Punt uit. Zo simpel is het. Dus ja, dat was het eigenlijk al. Alleen heet het niet road to. Die namen vind ik zelf een beetje overused. Ik heb het zelf ook bij een paar series. Ik vind het zelf, nee. Zal ik hier veilig zitten? Ik hoop van wel. Dan is dit mijn bosje voor vandaag. Er zijn nog 4 mensen over. En dat is met mij meegeteld, hè. Dus nog 3 anderen. En ik hoor een auto. Er is hier een auto. Zal je mij gezien hebben, denk ik? Ik zou het niet weten. Maakt me ook niet uit. Die! Ik moet weg. Waar is die? Waar is die bitch? No, dat had ik niet moeten doen. Ik heb een hele grote fout gemaakt. Daar is hij links. Daar zie je hem. Oh, nou, hij heeft een krakaka. No. We are dead now. Oh. No. Nee. Fuck you. Hij heeft een krakaka. Ik had nooit op zijn auto mogen schieten. Fuck. We zijn 4e geworden. Nog niet in de top 3. Krijgen we ook nog niet eens een elite bag. Die kutte auto's altijd, jongens. Ik wil er altijd op schieten. Moet je niet doen. Echt waar. Schiet nooit op de auto's. Maar in ieder geval... Het zit erop. Pech. Helaas. Jammer. Ik kan er niks aan doen. Ik kan helaas die bags ook niet openmaken vanuit het menu. Dus dat zie ik wel. Dat laat ik jullie wel in de volgende episode zien ofzo. Ik weet niet. Als je de video leuk vond, laat alsjeblieft een like achter. Ik hoop niet dat de video al te lang was. Want de kans is dat die heel erg lang was. Hopelijk is de facecam ook helemaal goed gegaan. Want die zat heel erg te knipperen. Dus ik hoop niet dat dat in het uiteindelijke... in het uiteindelijke bestand ook zo was. Dus als je de video leuk vond, laat een like achter. Abonneer voor meer. En tot de volgende keer weer. Houdoe.